Welkom bij deze derde aflevering van de Meitids Zwalker. En die speelde morgen in de Frieske Grijthoeken. We zijn te gast bij Natuurmonumenten. In dit hele iepen landschap werd het optilt van de grijdenvogels. Maar die raakt je in paniek als je daar terug in rennen. Dus we filmen voor een pad vanuit de riedende schoolhutten, vanuit de auto. Naast die grijdenvogels werd er dus een heel soort van zitten. Waar we graag weten waarom die grijdenvogels hier krijgt een goed plakje hebben. Goeie, Sander. Nou, goeie. Nou Sander, wat jost? Nou, je rent een heel soort lippenpieken om op dit stuk. Er zit ik al flink dikke pieken bij. Ik ben al een week of 12 oud al. Je bent alleen lippenpieken of rent er ook al wat oor jongspul om? Ja, rent ik al jongspul om. Maar ja, het is juist eigenlijk wel dat lippen en skriezen die eigenlijk weer een verschillend biotoop. De skriezen zitten meer in dat kroederike hegere. En die lippen zitten in het lege, waar een beetje plasdras is. Dus die skriezen die zien kijk meer daar. Die zien hier niet op pieken volgens mij. Waarom zit het nou correct Jesse vol? Nou ja, trots die afwisseling ik. We hebben dus stikken met heel kroederik laan en we hebben greppels erin zitten. We hebben hier snel water in zitten, wat langzaam indroegt. Dus eigenlijk ja, voor elke vogel wat wils. Hege waterpeil, soort bodemleven. Ja, een genoeg breedplak voor de vogels om aan je te listen. Nou is het een dag waarin er ook nog wel eens een buitje valt. Hoe gaan die vogels die pikken daarmee om? Want ja, die zijn wel op zijn kwetsbus natuurlijk. Ze zijn heel dal dat ze weer binnen. Ja, zeker. We zitten nog helemaal in doems nou. Dus zodra het weer wordt, nou ja, we zelf met doemskersen, dat wordt zwier en kerst net zo vol mij. Dus die pieken het verzwaard dat ze droog bluwen. Dus die kroepen dan vaak nog één onder de mensen zodra er echt zo'n dikke bui aankomt. En dan, nou ja, zodra het bij oer is, dan kerst weer veel skallen. Dus dan is het net een hele dag doorrijden. Want ja, dan is het eigenlijk meer bezig met schoolje dan met fretten ziek. Kunnen er te volle vogels zitten, dat ze elkaar in het paard zitten? Nou, wat de laatste hier steeds meer zorgen is dat die vogels die klonteren samen op een paar stikken. Je kunt soms helemaal vol zitten met skriezen en met lippen. En dan krijg je wel eens conflicten. Want ja, het zijn wel territoriale vogels, dat wil zeggen dus een eigen gebiedje waar ze leven. Maar ja, zodra ze pieken krijgen, beginnen pieken ik wat erin en dan komen ze bij elkaar en dan kan het wel eens mat wezen. Je hebt er net altijd zachtzinnig van. Burenruzie in de Frieske Grijden. Burenruzie, juist. Ik zeg toen ik hier er even doorheen rieden, een heel soort hazen. Ja. Waarom ben er jessenvolle hazen? Ik weer dezelfde omstandigheden werd die grijdenvogels van profiteren? Ja, uiteindelijk wel. Hazen heeft hetzelfde nodig wat een grijdenvogel nodig heeft. Die heeft kroederik laan nodig, plakjes waar het zich verstopje kan. Wat ook heel belangrijk is, dat er let meend wordt. Want het was vaak ik zo dat die jonge hazen gewoon deermeend worden. Of dat ze in een hele iepen veld komen te lezen. Dat is ook hetzelfde met skriezen. Dat die in een iepen veld komen, ja, dan is het een hapklare brak voor zijn buizerd. Dus met wat schoolplakjes wijzen, met een beetje verhoring wijzen in het landschap. En dat is voor een hazen ideaal. Dus de hazen die varen eigenlijk heel goed bij het grijdenvogelbeheer. Als er één is die het op een verantwoorde wijze geniertje kent van die kwetsbare meitidsnatuur, dan is het wel Jan-Erik Valkema, vogelteller en excursieleider. Ik ben in Cubaat, dat lag je een paar kilometer westelijk van Skrak, zeg maar. En dan meestal ging ik even op fietsje, dan ging ik hier even heen. Je moet even mijn auto. Maar dan meestal staan je even tussen een halve en één, zeg maar. Dan is het qua lucht vaak het mooiste, zeg maar. Qua drukte dan net, maar dan, dan steek ik meestal even een schofje totaal anders. Ja. Ik ben opgegroeid in Wandels.
En vroeger dan, nou ja, in school waren we met de pols op het schouder en met de maten. En dan struinen we hier de hele wereld uit. Nou, daar kwamen we hier natuurlijk ook. Want ja, dat wie een soort met no man's land, zeg maar. Dat wie altijd een wierdig en dat wie natuurlijk een avontuur. En nou ja, later, in de 80 jaren, in dat vogeltjelaan worden. Nou ja, de boeren hier omheen. Die genieten naar wat van ja, die in hetzelfde land en wat die daar nog zo bijzonder om. Ja, als het om die henne sjuist, dan sjuist dat dit eigenlijk nou ja, zuiver haast oases binnen in een groene woestijn. Ja, ik kom hier om met mijn spul, zet het spul erin en dan sjuk ik eerst even, nou, dan sjuk ik even met de wienwaai komt. Toen zei ik al even op de thermometer zoeken, dat zoek ik al even op. En wat het waar is, soms ik even zie het wetterpeil van de plassen. Nou ja, je weet nooit wat goed voor is, hè, maar ik schil het op. Nou ja, dan ben je eerst op een gegeven moment dan heeft ongeveer het aantal soorten een beetje in gedachten. Nou, en dan per soort dan begin ik te tellen, steeds maar. Nou ja, dan heb ik wat tijd door en dan doe ik wel eens even, nou ja, als ik even oor, steeds maar. En nou, op een gegeven moment heb ik er wel een compleet plaatje van. Nou ja, en dan heb ik het ook wel bij bijzonder. Dan ben ik wel wat ouder verder, dan denk ik daar weer naar huis. Dit is het ouderwetse boerenland, zeggen ze dan. Want ik kom meestal mij op excursie van, oh hier met die skriezen in het land, met die bloemen erin. Zeggen dat we denken naar vroeger. Zo wie het vroeger ik. Sander, we rennen hier over rechtjes heen. Het is super, nou ja, de Frisian Mountains. Aardig relief in dit stuk. Ja, dat is echt verschil, hè. Dat is ook mooi, want dan staan die greppels vol water. Maar als ze dan droog binnen, dan is het nou ja, zonne onder het meerveld hier, bij wijze van spreken. Dus een soort glowing in het landschap. Een soort blom, dit is een speciaal stukje. Ja, hier beheren wij, krijg wat meer van de blom nog. Dus eigenlijk komt altijd op deel dat dit stukje land dat krijgt geen stront. Dit wordt ommeend en afvoerd. En aan het eind van de rit komt er een woord vee in om erin om het keel te houden. Maar voor de rest krijgt dit geen mest, geen roegedong, geen jaren niks. Nou ja, dan zou er in theorie geen boeimleven in zitten, maar de binkels die zei die roegedong die heb je altijd nodig, zuiver. Maar er is een schep bij die. Dus we moeten even zien als we hier wat warmers vinden kennen. Hebben we daarna altijd nog visje of zo. Dolle. Wilderige oost. Ja, maar dat verklaart natuurlijk ook waarom die vogels hier graag wezen willen. Het is, die werms zijn natuurlijk net het fretten voor die pieken. Dus die werms zijn vooral het fretten voor de grote vogels, voor de skriers en voor de lippen. Maar de botanisch beheer is net specifiek berekend voor de werms. Dus een mooie bekomstigheid, maar het is vooral bedoeld om zoveel mogelijk bloemen hier te krijgen. Maar wat we dus eigenlijk hebben hier, dat is wel heel mooi. We hebben dus een heel soort werms voor de aardvogels. En tegelijkertijd een heel soort bloemen hier voor de pieken, voor de insecten. Want de pieken die kunnen met de litstatie net een groen in komen. Dus eigenlijk is hier zowel een biotoop voor de aardvogels als voor de jongen. Nou, dat je zo'n relief had, ik denk van, ik doe even alsof ik een fox ben, hè? Ik ga even op jouw poortjes, of heet je die steen, zei hij? Ja, zoiets. Ja, grote vos. Grote vos, maar ik zie dus hoe de kopjes heen, maar ik ken er net onder zijn. Dus een piekje of een vogel kan hem zo prima verstoppen. Er is een heel soort gelegenheid, zeg maar, als ik zo heen zag, om je te verstoppen voor... Ja, en dan moet je je voorstellen dat het werd aan het warmer en dat water dat droeg het ook nog wat in. Hij is mooi van slikkerige randjes, dus die pieken kunnen er ook nog wat in het eten en dan is ze gauw verschoeien in het hegere gas. Dus uiteindelijk is dit het biotoop voor pieken. Nou, we hebben in ieder geval grote kans om grijpvogels te zien in onze vogelhutten. We hebben vogelhut op Skrak, vlak bij Wommels. En hier vlak bij Hinaat, op Skreens. En vandaar dat het heel mooi de vogels van dichtbij bezien. Daarnaast kan ik nog van de vogels genieten, toch een van die paden erin. En we onderhouden een paar van Wommels naar Jesterijn, trots Skrak heen. We hebben de lippenpikken vlakbij het paar in. En ik de Leunse polder is het bekende Jabekspa. Nou, daar jongen de jurken bovenin hollen. Dat is echt een prachtig mooi paard, dwester door de grijden heen, door het gas. En wat ik nog wel leuk in is het fietspaad tussen Luns en Hoptille. Daar kan ik heel mooi over de plas Drasje van de Heesense polder. En dat is ook wel een heel mooi gebied om de vogels gewoon op een nest te zien zitten bijna.
Dus dat zijn wat mij betreft de mooiste plakjes hier in de Grijshoek.